Ik vind een serie, de jaren 80, het icoon van de jaren 80, die A-Team, dat had altijd meer bibelen vanaf jongs af aan. En het is echt een serie van alle leeftijden natuurlijk. Maar ik ben er altijd gek van bleun. En toen had ik een periode verlien die man daar troffen. Toen ben ik naar hen geweest in Tilburg. Die Face en Murdoch, die loeken dan wel wat mij hun twanen op. Die heeft ook in het echt jongen? Ja, daar had ik in het echt jongen. En dan had ik het echt maar praat. En dat was wel een hele ervaring. Ze hingen daar dus een replica A-Team bus staan. Die gingen speciaal uit Engeland wij hellen, voor die fotoshoot. Maar dat had heel veel indruk op me maken. En ik dacht van, nou, als het ooit nog eens zou kennen om zo'n oude cargo van te kopen, zo'n GMC-bus, belastingvrij, dan wil ik het toch wel heel graag doen. Ja, en die bus is wel een beetje zeldzaam, dus ik ga hem zacht. Maar toen had ik hem gevonden. Hij stond in Limburg en dan had ik hem op een jonge wei halen. En al mijn boes zijn er uitjoen. Maar hij stier op hem en het project kon beginnen. Hannibal Smith voor Bees. Auto zal ik maar drinken, wat willen we een boord? Dus dit is hem? Dit is hem. Nee, bescheiden middelen, denk ik. Maar zo goed mogelijk nabouwd. Ja, je hebt hem al precies? Maar hij is nou al precies. Ik zei, als het ding gewoon zwart is, maar de streep, dan ging het voor mij ook wel lieken. Maar... Nee, het moest helemaal perfect. En dan ben je er gewoon echt wat langer mee bezig. Maar boven de rode streep je er dan weer wat donkergrijs en onder de rode streep zwart en alleen mat. Nou ja, en ze heen weg per band. Nou, ik denk gewoon per band nog met witte letters. Maar dat moest weer BF Goodrich worden. Ja, BF Goodrich Radial TA en dan de goede bandenmaat, alles perfect. Nou ja, en dan mag je er best wel lang voor ziekje. Maar we gaan ze voelen en krijg ze de vuil en dat doe ik een hele put. En nou? Nou ja, en nou, hij is al. Dus ja, er valt wel wat een zwart gat, maar nu moeten we er wat mee beleven. Ja, maar het missie. En de benzine heeft wat duur, dus dat moet eigenlijk betalen we het erom meestal. Dus nu ga ik wat een website maken. Dus je bent te huur? We zijn te huur. Ja, voor eigenlijk... Maar die auto is er huur wij net. Maar wel super. Hij stond in een A-Team-bus. Ja, dus je hoeft net een berg. Nee. Dat is wel iets unieks. En het valt gigantisch op. Het is wel een echte eye-catcher. Maar daar hadden we wel wat van, hè? Ja? Ja. Is dat een patsertje? Ja, dan gaat er een over de vaststreek. Ja, maar ik wist me in het begin net echt een houding. Hè? Want meestal ook al hun moderne spullen te boezen en foto's en alles wat er maken. En de volgende dag sting weer op Facebook of direct al. Maar ik denk nou maar gewoon wat lijstje en wat ze waaien. Maar ja, het valt wel op, want iedereen kent die serie, hoor. En nou is je kleer, dus nou hoor je hem altijd veilig. Ja, nou, ik ga... Nou, verder kan ik net voor, maar hij zoekt niet op draaien. Hè? Als ik een uur binnen heb ik een kruiwagen vol. Dat kun je je toch wel voorstellen. Is het niet verschrikkelijk?
Maar gras doe ik niet meer. Dat deed mijn man vroeger. En daar heb ik meestal hulp voor gehad. Maar de rest is alles voor mezelf. Nou ben je 92 jaar. Wat ben je nog actief? Jawel, maar het is een kringloop. Ja, hoe doe je het allemaal? Ik zeg ja, omdat ik wat doe. Maar omdat wat ik wat doe, kan ik weer meer. Want als ik na de beenbreuk in 2006 heb ik 2 gebroken benen gehad. Toen was ik gaan zitten en ik niet hier of in te huis daar een parkflat voor ouderen gekomen was. Nou, dan was ik nooit weer zo geweest. Ik heb wel gestaan, leunen tegen een boom zo en dan onkruid pakken. Ja. Dus het houdt jou juist actief? Ja, ik geloof het is een kringloop. Heb je altijd van tuin houden? Ja. Als lied van kan? Ja. Liever in de tuin dan in huis. Ik ben geen stoffer en poet. Ik verf ook veel alles. Ja, van het jaar de dakgoten heb ik niet gedaan. Maar Dat de doe je rest, zelf? Ja. Ja. Oh, wat maar uitzicht. Ja, hier komt het, moet je kijken, zo, het is tegenwoordig te koud haast om hier. Maar met een hittegolf zitten we hier, of dan kun je hier zitten. Ja, ik heb hier zo'n mooi uitzicht. Dan ga ik iedere avond om 11 uur, als het donker is, slakken zoeken. Met de zaklantaarn. Ik ben nou een beetje te agressief, maar ze hebben mij vorig jaar zoveel vernield. 3 dagen was de regen. Ik denk, ik ga niet slakken zoeken. Ik had geen boontjes meer, mijn aardappels, alles was Ze vreten in die alles 3 op. dagen. Ja, ze eten zelf tegenwoordig aardappeloog. Werkelijk verschrikkelijk. En de een gooit ze de weg over en de ander gooit ze in de sloot. Ja, en wat moet je, ja. Maar ik doe dus, ze kunnen niet komen. Ik doe het kort en krachtig, ze lijden niet. Het is 1 moment, bom. Zo of knip. Oh jongens, een slak. Oeh. Zitten er nog meer? Ja. En wat ik gedaan heb, het is wel gek, maar ik kreeg vorig jaar slakkenslijmcrème. Heel duur potje. En ik had hier een puist. En wat had ik nog meer? En toen is hij veel beter geworden en hier ook wat. En nou, als het een mooi slakje is en ik pak een beet met een huisje, een andere pak ik beet, gaan zo. Maar dan kijk ik ja, wel even, dan doe ik even zo, of zo, of zo. En ja, en dan gaat hij toch kapot. Ja, ik haat ze. Want ze eten alles op. Maar ze binnen een goede crème dus. Ja, voor mij wel. Ik heb die crème nooit weer gekust. Hoe het 's winters is, wordt het ook minder. Maar dan ga ik, het puistje komt iedere keer weer. En dan doe ik een beetje zo. De dokter houdt wel in de gaten hoor. Ik heb hem niet verteld van de slak die ik erop zet. Maar ik heb van de week, gisteravond ook nog even gedaan. Daar en daar. Oh, wat een slakken, hè. Mijn kinderen nemen het wel eens een beetje kwalijk. Mama, jij verdiept, als jou wat ergs overkomt, dan verdiep jij je er niet in, want het had nog erger gekund. Nou, net zoiets, glas is half vol, leeg. Of half leeg, half vol. En bij jou is het half vol? Altijd. Dus, ja, ik geniet eigenlijk van alle ogenblikken hoor. En verveel me nooit, lees veel en een beetje tuin hier, een beetje.